Ik ben Gerda Muizenbelt en ik woon op nummer 1 bij Hoofdplaats. En ik heb in de jaren 80 ben ik afgestudeerd aan de Kunstacademie in Tilburg. En sindsdien schilder ik. Voor welke stijl heb je gekozen? Nou, ik ben op de Kunstacademie afgestudeerd op de Cobra-stijl. Omdat ik de vrolijkheid van kleuren en de beweging. Ik ben zelf nogal onstuimig en bewegelijk. En dat sprak me erg aan. Vandaar dat ik deze stijl heb gekozen. Een beetje de Cobra-stijl. En waar haal je je inspiratie van? Mijn inspiratie is vooral vogels en dieren. En de vreugde en het verdriet en de angsten van mensen, eigenlijk de gebruikelijke dingen in het leven, die probeer ik dan, maar wel met een knipoog, met een beetje een knipoog uit te beelden. En welk materiaal gebruik je? Ik doe acryl op linnen. Altijd? Ja, af en toe mijn schilderijen met achter glas, die zijn op karton geschilderd. En ik werk erg met laag op laag. Het is bij mij zo, ik kan uren bezig zijn en dan op een bepaald moment dan ben ik heel erg technisch bezig. Maar dan opeens is het net of het denken en het ophoudt. En dan komt er een soort automatisme en dan gaat eigenlijk alles vanzelf. Dan komt er een soort eenworden van doen en denken. Eenworden van oog en hart en ja. Er hangt hier een schilderij naast je. Kan je er iets over vertellen? Ja, dat is mijn hondje. We hebben thuis 3 honden en 4 katten. En mijn honden die vinden mij erg leuk. Dus ik heb daar eigenlijk een keer iets van willen uitbeelden. Ja. Oké, de tentoonstelling hier is bijna afgelopen. Waar kunnen mensen je werk nog zien? Nou, ik exposeer. Ze kunnen mijn werk zien op mijn site, kunnen ze kijken waar ik woon. www.muizenbelt.nl. En dan zien ze in hoofdplaats nummer 1 waar ik woon. En in de Sint-Baafs hebben we een expositie met aqua-art. Dus dat gaan we dan... Wanneer is dat? Dat is in september, de hele maand. De hele maand september exposeren we met onze kunstgroep. En daar zal ook Anne Mannaerts bij zijn, Clem Priester en bekende namen hier uit Zeeuws-Vlaanderen. Dan kunnen ze de hele maand ons zien in de Sint-Baafs. Ik ben Anne Mannaerts, galeriehouder, caféhouder en ik maak beelden. We zijn hier in Waterland-Kerkje en er staat hier werk van jou en het ziet er heel uniek uit. Hoe ben je tot deze stijl gekomen? Jarenlang heb ik een poppenatelier gehad, ook in Westdorp. En ik zat in een gebouw, dat was een voormalige galerie. En vandaar dat ik dus ook op het denkbeeld kwam om daar weer een galerie te beginnen. Er zat een hele grote tuin bij, die je kon gebruiken als beeldentuin. Dus dat was ook wel mooi. En het lag aan de Kreek, dus het was een heel mooi plaatsje. Dus toen ben ik begonnen met beelden van brons op steen. En dat heb ik een aantal jaren gedaan, tot 2012 eigenlijk. Toen ben ik naar Terneuzen verhuisd. En daar ben ik in een pand terechtgekomen in de Nieuwstraat. En daar ben ik dus ook weer een galerie in begonnen met een atelier en ook een kunstcafé. Deze tentoonstelling is bijna afgelopen. Als mensen nog werk van je willen zien, waar kunnen ze dat zien? Normaal gesproken staat het altijd in lokaal 54. En dat is in de Nieuwstraat 54 in Terneuzen. Vertel eens iets over waar haal je je materiaal vandaan en waar haal je de ideeën vandaan om ze op een bepaalde manier samen te stellen? Nou, het materiaal dat is best wel lastig om dat voldoende te vinden, want ik heb natuurlijk niet zoveel tijd. Ik moet de galerie openhouden. En ik ga dus veel naar rommelmarkten. En er zijn ook wel enkele adresjes waar ik terecht kan voor dingen. Maar er zijn altijd dingen die je heel moeilijk kan vinden. Dus ik ben altijd aan een aantal beelden tegelijk bezig. En dan werk ik aan het een en dan werk ik aan het andere. Net zolang dat ik dingen vind die erbij horen. Zo werkt dat eigenlijk, ja. Heb je nog exposities in de nabije toekomst in andere plaatsen dan Terneuzen? Ja, in Rilland, in het atelier van Loes Muller. Die houdt 1 keer per jaar kunst uit de polder, zo heet dat dan.
En dat is een hele leuke tentoonstelling, duurt 3 weken en die begint eind volgende week, meen ik zo uit mijn hoofd. Maar het staat wel op haar website hoor. En ook op mijn eigen website trouwens ook wel. En daarna gaat het aan het eind van het jaar naar Galerie Gerritsen in Middelburg.